wij reden net neven en wij dachten van... Wat is die aan het doen? ja, wat is die aan het doen? Bist je snelweg aan het leggen? Nee. Het is wel jammer dat je mij nou betrapt hebt. Ik ben eigenlijk heel snel poep aan het scheppen. Poep aan het scheppen? Ja. Je moet wel elke dag de poep van de peert weghalen. En vandaag had ik minder tijd, dus ik dacht ik doe even de snelle versie. Dus nu heb je mij betrapt. Moet ik dat toe straks Dit is de verkennen? snelle versie, maar wie Ja. blijft dat door in hangen dan? Ja, nou slijpt ze hem eigenlijk een keer uit, zeg maar. Dus we doen het elke dag bij elkaar en dan doen we dat op onze meshoop. Zodat het een beetje schoon en overzichtelijk blijft. Ja, behalve in de weien dan. Dat doen we dan ook een keer in de zoveel tijd slijpen. En normaal doe ik dit met een kroegwagen en doe ik dat allemaal mee. Maar dat loopt nou best wel veel en ik had heel weinig tijd, dus ik dacht, weet je wat, ik schiet er even met een tractor doorheen. Kijk, Dat ben ik aan het doen. dat is ook wel weer even pragmatisch. Hè? Ja, precies. Ja. Hé, maar ik zie die pertjes toasten. Och, dat ezeltje is. Ja, leuk hè? Ja, wie had hij? Amigo. Amigo. Ja. Was er niet vroeger ook een serie of zo met een ezeltje met een stroeihutje op? Hoe heet dit ook Amigo? Dat weet ik niet. Ja, wij hebben hem Amigo genoemd. Hij hoort duur, maar dat wisten we niet. Dus dat was ook een hele leuke naam geweest. Ja. Ja, dit is mijn kudde, inderdaad. Die kudde. Ja, Een kudde van veer. een kudde van veer. Ja, een Fries, dat is de voorste, de zwarte. En dan Amigo, het ezeltje. En dan hebben we een pony en dan hebben we erachter nog een Shetland pony. Ja. En waarom die samenstelling? Nou, ik ben zelf van het peertrieën, dus de Fries is voor mij, zeg maar. En de pony die nou aankomt gelopen, daar riet mijn dochter op. En het ezeltje, dat hebben we ooit gekregen. Ik had eerst een ander Fries peerd en ik had dan geleerd een peerd alleen, dus dat is niet oké. Dus moest gezelschap bij, dus toen is dat ezeltje gekomen. Mijn man wil geen ezel. Dus toen is een ezel gekomen. Kijk ze kieken, kijk ze Ja, kieken, dat kijk, was wel kijk, heel kijk. interessant. Uurtjes recht overeind, die denkt van, Ja, wat heb ik nou op mijn fiets dat hangen? is dit. Maar waarom wil je die een man een ezel? Ja, weet ik niet, had hij een ezel gewild. Dus er kwam er een ezel bij. Zou ik nou nooit meer doen nu, hè? Want nu weet ik dat het beter is om 2 ezels of 2 peert. Maar toen zei ze, weet je, bij een peert mag niet doen. We hebben dit nou al een jaar of 15 of zo. De ezel? Ja, die waren heel oud. Maar, Of 10, 12, zoiets. 12 jaar denk ik. maar Nee, dan langer. maar dan is de Fries nog langer. Nee, de Fries, dit is, ik had een andere Fries, een Mary. En die is gestorven een paar jaar geleden en toen is deze gekomen. Ja. En met de Fries doorgiest ik lekker mee de bus in heen. Ja, ja, normaal wel. Ja. Het is toch een een luxe, Eldorado voor... en dan samen met die dochter, ook dukker? Ja, ja. Nou zien we even iets minder aan het rieën, maar ik hoop dat dat dadelijk weer komt. En wie Ja. komt dat dan, dat ze minder een Nou, drieën is? ik heb nog een kindje gekregen vorig jaar, een beetje als verrassing. En dat heeft wat onbalans gebracht, zeg maar. Als verrassing? Ja, als Dus er wordt 's verrassing. morgens wakker en er wordt gewoon Ja, een kindje? zoiets. Ja, zoiets. Ja, ja, ja. Maar Ja. wel een leuke verrassing Ja, inderdaad, hele leuke toch? verrassing. Ja, hele gewenste verrassing. Maar het was wel een verrassing. Ja. Oké. Ja. En is dat dan, heeft ze er nu 2? Ja, een dochter van 10 en een zoon van 1. Ja. Oh, wat leuk. Ja, super Dit wordt natuurlijk stroomverwend door wat die dacht dochter. ze? Ja, wat dacht ze? En we hopen natuurlijk dat dit dadelijk weer op de kleine gaat. Hè? Dat we met de hele familie kunnen gaan. Ja. Och, wat leuk. Oh, die man riet op? Nee, dat Oh. heeft helemaal niks met peert. Nee, nee, ik zou het niet zeggen. Maar Door een ezel. door me een ezel. Ja, ja, ja. Precies, En ja. wie had de kleine? Jax. Jax. Ja, Jax. Met 1 X of 2? 1x. Nee, 1X. Ja, we zien dan toch wel een beetje ouderwets, denk ik. Gewoon 1x. Oh ja, zo Ja. ouderwets is Jax nou ook wel niet, Nee, hè, nee, qua dat is naam. voor. Nee, ja, daar kwam ik ergens tegen. Ik dacht, dat is hem. Ja, dat was hem. Want dat klinkt Ja, stoer. die stond langs de wegen op een bord. Ik dacht, oh, dat is een leuke naam. En die is blijven hangen, inderdaad. En dit is dus nu, dit is Ian, die leed nu in Dat is bed? maar één. Nee, dat is bij Open Noemen, want ik moet vandaag werken. Ik werk met de peert. Ik doe het kindercoachen en kinderen en jongeren. Dus ik werk met ik kom zelf uit de jeugdzorg en ik ben een paar jaar geleden voor mezelf begonnen. En ik werk dus nu met Eur. Dus ik werk hier thuis. Ja, dus dadelijk dan, vanmiddag dan komen de kinderen en dan moet alles klaar zien, hè. Ja. En hoeveel kinderen komen er straks? Als het goed is komen er vanmiddag 4 in ieder geval. Dus ik heb een groep paardenkracht voor pubers en nog een aparte coach. Paardenkracht voor pubers. Ja, paardenkracht voor pubers, ponypower voor kids doen we. Maar die Ja. kinderen, het is niet de bedoeling dat ze die kinderen dan op gaan voeren met paardenkrachten, maar juist Ja. een Ja, kinderen beetje die iets extra's nodig hebben. downscalen. Ja, die begeleid ik dan. Dat deed ik al en nou zet ik er nou dan de peert bij in. Ja.
Hey, maar dat is toch... Ja, dat is het meest fantastische werk wat er is. Dat is helemaal die een eigen ding, die Ja. een eigen toko. Ja. Want eerst zoet ze dan natuurlijk in een instelling. Ja. Hè? Dan is ze een tandwieltje in een groot Ja. systeem. Ja. En wordt ze er ook wel een beetje klaar mee? Of had ze zoiets van, ik heb die peert, waarom gewoon ik toch niet... Nou, ik had wel gezien wat die peert kunnen doen. Dus ik dacht wel, nou, ze hebben een dagbesteding, dat is ook nog interessant. Mijn buren. Oh, Ja, dus die doen hetzelfde. Ja, die doen het weer anders, maar die zetten natuurlijk ook de peert in. die peert. Nee, die Oh. hebben hun eigen peert. Nee. Wat Die gaaf. hebben hier weer een ganse berg peert staan. Ja. Ja, in een boek zit ze goed, hè, als ze peert wils. Ja. Ja. Voor 2 dingen moesten een boek zien, volgens mij. Verpeerd en verkeersbuur. Ja. Ja, dat is Ik zeg, waar. nee, Ja, de ja, de jongste. beste kerstboom heb ze. Ja. Kerstbomen hoofdstad van Limburg. Ja. Maar die heb geen gen. Kerstboom, nee. Nee. Nee, we hebben alleen peert. En, Nee. en die man, wat doet hij? Die werkt bij PVH. Dat is een bedrijf op Treetpoort. Die hebben kleding van Calvin Klein en Tommy Hilfiger. En daar is de, moet ik altijd goed nadenken. Als we maar gaan Iets namen- met projecten. Oh. deed hij. Ja, Oh, iets ja, met ja, projecten. Iets met projecten, ja. Dus dat weet eigenlijk niet precies wat het is. Nee, je zegt altijd... weet Weet ze je wel niet zeker precies, dat hij er werkt? Ja, ik weet wel Oh, zeker oké. dat hij er werkt. Ja. Ja. Hey, dan hebben ze, ik ga er niet te diep op in nu als ze dat Ja. niet leuk vindt, maar daar is er zo'n mupje van Ian. Ja. En dan ben ze eigenlijk al wat 10 jaar route of 9 jaar route luiers Ja, geweest. ja. Was dat niet een enorme omschakeling weer? Nou, vooral is nog langer. Ik zal het maar gaan vertellen, mag ook niet doen. Hoe je 20 jaar geleden hoe je bij heel gekend. Toen kwamen we er gaan, we hebben heel veel ellende gehad. Dus echt alles wat mis kan gaan, dat is misgegaan. En 10 jaar geleden hebben we dus nog een dochter gekregen. Wie dat goed kan zien gewoon, weten we niet. Maar ja, Ook een verrassing. oh ja, het was heel... Wie had ze trouwens? Alice. Alice. Alice, Toen ja. kwam Alice, Toen kwam Alice, die was gisteren jarig, die is 10 geboren. proficiat. Ja, dank je. En toen, toen kwam er eigenlijk 8 jaar helemaal niks. En dat was ook prima. We hadden zoiets, komt er wat, is dat heel fijn. Maar we zien al heel blij dat we een dochter hebben. En toen ik helemaal niet meer dacht dat er nog wat zou komen, toen kwam er nog een zoon. Dus ja, bij ons is het gewoon een beetje anders gegaan. Dat kan wel eens, hè. Ik dacht, 2 keer een donderslag bij heldere Ja, hemel, dat geeft 2 keer helemaal een niet. verrassing. Ja. En, Maar goed, bij Elise zitten we natuurlijk nog middenin. En nu zit ik nogal in de overgang, zeg maar. Dus ik ben 46 nu. Dus daar hadden we niet meer zien aankomen. en alles is goed gegaan. Alles is helemaal goed gegaan. Ja. Want dan gisteren ze dan misschien ook even noordenken. Wat zo Ja, van, dat hey, was wel... ze, ja, bij Elise natuurlijk al, omdat het al zo dat mis was gegaan. Ik heb iets van 6 miskromen gehad of zo. En nou ja, buitenbaan, echt alles wel. En dus bij Elise was het al wel best wel spannend. Maar op de een of andere manier dacht ik ook toen het eenmaal liep, toen ging het heel goed. En dat was bij hem precies hetzelfde. Ja, de verrassing was dat het dus goed ging. En, en toen het eenmaal goed was, toen we een hertje hebben zien kloppen, toen dacht ik, nou dan Oh. komt dat wel goed. Ja. zoveel diepe dalen heb je moeten doormaken. Ja, En dan kreeg ze gewoon 2 keer zo'n Ja. Enorme bonus erbovenop. ja, precies. Heeft ze dan ook wel zoiets zo van, misschien had het zo moeten zien? Ja, mijn vriendin zei al een keer van, het is gewoon die laatste eicel die het gedacht, nu of nooit, die pak ik nog, hier wil ik nog naartoe. En ja, wij denken ook van, bij ons is het gewoon anders gegaan. En inderdaad, hij had hij nog willen zien, dus nou ja, prima, hij is hartstikke welkom. Ja, het is een hele vrolijke, dus dat scheelt. Ja, is het een vrolijke, hele hè? vrolijke. Ja? Ja, heel vrolijk. Ja, het is een echte levensgenieter. Ja, dat. Nou wel. Nou al, ja. Ja. En heeft ze hem al op het peert Ja, gezet hij of zit al op voorzichtig? de pony en hij zit al op de ezel. En hij vindt het allemaal helemaal fantastisch. Zijn eerste woordje was paard, dus nou, wij hebben hoop. Dat maar moet goed. ik vragen, brabbelt er al wat. Dus de paard... Ja, pa zit hè. Paard, Ja, paard. pa. Ja. Ik ken nog niet, ja. Mijn Maar- broer hoopt dat hij gaat voetballen, maar ja. die dat weet broer. ik, mijn broer, ja. Dat is een Echte voetbal... Ajaxer. Oh, dus hij jee. wil heel graag dat, en hij het Jack. Zij hoopt heel erg dat het een voetballer wordt. Dus we weten het nog niet wat hij weer. Dus als die Ja. broer komt, dan zit hij altijd tegen de kleine van... Ja, eerst de bal. Ajax! Ja, precies. Ja. Ja, precies dat. Ja, rompertjes, ja. Toch geen Ajax Ja, rompertje? zeker. Oh wel, god. Ja, dat was een eerste cadeautje, hè. Ja. Maar als zijn tweede beurtje nou PSV wordt, wat Ja, dan? dan hebben we een probleem, denk ik. Ja. Oh jee. Ja. Nou, Feyenoord is nog erger.
Dus dat kind wordt dan helemaal dichtgestoekt met alles weet, wat Ajax is. Dus of de bal of het peert, ja. Hey, we zien het wel. Ja, Maar ook wel leuk om weer zo'n hummelke rond te hebben. ja super rennen, hè? grappig. Ja. Ja, Wat ja, maar tof. ik begin het inderdaad wel weer opnieuw. Met Alice waren we natuurlijk al een heel stuk. Nu zitten ze weer in de luiers. En, Ja. ja. Maar goed, het is wat het is. En hij is gewoon, nogmaals, super welkom en dat is heel erg leuk. Ja. Het is echt een heel leuk kind. Ja. Hey, en vanmiddag, hoe laat komen de cliënten? Of wie noemt ze? De gasten? Of, Ja, de kinderen. Of de kinderen? Ja. 12:30 komt hij eerst als het goed is. Ja. Dat is vakantietijd, hè. Dus, Oh, en wat zal ze veel voldoening hebben als, ja, dus echt heel leuk werk. als ze er rust in Ik heb mijn is. werk altijd heel graag gedaan. Alleen dacht ik van, ik mis nog soms iets. Ik denk dat ik nog meer kan. Nou, Ja, dit en hij dus. kent ze gewoon nog meer. Ja. Ik is veel sneller met haar. Ja, bij de kern komen de kansen dat we op een veel leukere manier laten ervaren en zien wat ze kunnen leren, wat ze ermee kunnen. Ja, dus ik vind dat nog steeds een hele goede keuze. Ja. Ja. En dan geef ik nog trainingen en die combinatie is prima. Dus ik zit niet de hele dag tussen de peer. Een combinatie van. Ideaal. Ja.